Een opvallend tafereel vrijdagochtend in de Westbuitenhaven bij Terneuzen. Een zeeschip kwam daar vlak voor de Westsluis vast te liggen tegen de kant. Het ging om de Primula Seaways, een schip dat een lijndienst onderhoudt tussen het Zweedse Göteborg en Gent. Rond 10 uur ging het mis en kwam het schip door nog onbekende oorzaak vast te zitten. Door het incident lag het vrachtverkeer door de Westsluis tijdelijk stil. Het schip trok de hele ochtend veel bekijks van mensen die wilden zien wat er aan de hand was. Rijkswaterstaat zette sleepboten in om het schip weer los te krijgen. Na ruim 2 uur lukte dat uiteindelijk en kon de Primula Seaways haar weg vervolgen. Volgens Rijkswaterstaat levert de situatie inmiddels weinig tot geen problemen meer op voor de scheepvaart.